Kasteel in het westen van het land staat het kabinet van ministers al uren wat huid dagen te vergoden. Wat moesten ze die grunnigers, die al voor de rebellie maken over het luttig beetje trillen van de ere, nou nog meer wies mogen. Wat mekaart die domme boeren nou toch, geen smerige kolenkachels meer, altijd waar met het hele hoes, lekker eten koken op Nijmoos gasstijl in stee van zo'n roustige potkachel en den zeeman over een lutje scheurtje, ach, muiten nooit weet man. Maar krek, dat ze middenkaan een zeupje kregen, knipperde het licht, rammelde het glaswerk zacht en stond er zo in een lurk blauw kieltboertje midden op tafel en zei: "Heut me aan, jou hier in het westen. Domme nergens meer scheuren. Ik zal jou helpen tot aan mijn lessen, maar hoeveel geld kan ik van jou beuren?" Al houten methoden lagen krom van het lachen. Wat zal zo'n iepenkrietje hier nou toch goed stee zetten? Ach, schoorde de minister van Sinterij, Christen miljoen. Haha, en van mij nog een de bie, baakte het op een boos en luid elk van Nijsbies ging. Het lurk boertje wreef zacht met beide handen over landkoord, van stad tot wat, bluist grunnigs luid op een fluit en al het glaswerk begon stilligjes te zingen. Het licht ging goed en voort was het kereltje. Dagen, weken, maanden, ja zelfs 5 jaar lang was het tuivermandje van de ere verzwonnen en al de deegs eerdbeems huilden al van de koord. Al ministers waren met een kader uit de ket en vroegen zich af of dat dan wel nooit mogelijk was. Wel zal door nou toch met vandaan hebben. Douw en een stond het lurk boertje weer midden op tafel. Beloofd is beloofd. Wat mij touw zegt is, zal ik kriegen. En stak aan uit. Maar allu was een heurdendoof en stokblind. En deen alsof er lucht was. En luiden zich van Nijs, maar weer uit bies ging. Het boerke nam erom, sprong boven op landkoord en huig met beide voeten een groot gat in het westen. Douw van Nijs klonk grunnensluid. Al het glaswerk diggelde van het kluit. Met een bult geroos borst de erde open. En voort was een al houten methode.